Arjimang, lukumang, nana sa sabayo koromo. Serana seipsa, deni foroisi. Sobu so kijk lukuyere luister. We baro di nalase, we baro di Noordgomit Zuid, Oost-Gwegomit West. Wie speelt de? Wie zei ni gadri, i foroisi, i achtertuin of i café. Serana seipse karif ko archi de prespartori. Dat lek fau sabi da mis don janga mi one time brother. Bararut. Ja, maar Sergambo, lek zei taki. Unde bagati de fucha de prespar nyusu. En ja, volgens mij begin, je hebt desma ordina tracee. De diaspora, alle deze namen zijn dan tracee. We baden we odi en we accidenten ook toe. En we sabi dat de nono des de wakta programma voor arki de tori zou abi de san zou abi want unva programma disi we tak priswa de san de unelembo se ja. No kweti. No ayura dan dolo isi. Uno danga san. Nee, helemaal niet. Lembo lisasi. No, Suma Scorpio. So. Arti maluku mandes matag na so etja so. So bu so tego luku vanaf 9 jaar terug kom ik nou. Want een paarse bedrog is sabi de maand na wishful thinking. Ja, dus dat want taki je denki dat je drink, dat je drink, dat je wakti je got nap tapa berm, dat je wakti van meteor vadong. Die sabi toch de spreek van wens uit de okon. Dus beleid nemen. Beleid dat no de no toch. Je verstaan want die bijanga wan start kapitaal in 2010 3 miljard. Is scatter. Is scattering. Dus die werkkapitaal is scattering. You know wat de regering die verdient het meest. Dus door de bank 1, door de bank 2. En natuurlijke hulpbronnen. So go to olie en een bauxite. You make money. Zij doen aan. Is scattering gewoon. Bueno. Je sabi toch. Dat luku fade be proberen chisa volk baka. Fuko zorg fado do die sanga dat die do volk den. Je hebt weinig mensen die scenario's kunnen maken. En dat scenario welk straks gemaakt wordt, maakt uw borst maar nat. Dat scenario welk straks gemaakt wordt, want wanneer wij dit team, het is niet iedereen heeft een scenario te maken. Daarin te functioneren zou misschien kunnen. Wanneer dit team, zoals wij een concept hebben, gaat bewegen, dan zullen we samen de resultaten meten. Er is geen reden tot paniek. Er is geen reden tot paniek. Er komt geen devaluatie. Er komt geen devaluatie. Afabrik zijn met Osoklari. Aan het toffie, oh Becky, aan het toffie. Na Oso. Ze komen in Nigeria een nieuwe stad bouwen. We built this city on rock and roll. Volk van Suriname, maak het klaar. Get ready. Om de next Dubai te worden voor een nieuwe en moderne Suriname. We built this city on rock and roll. Built this city. We built this city on rock and roll. Built this city. Geren na trobi wan na volk op paying. Zo, dat doet je dat die brarut volk apis dat. Voor alles wat zandbo op isabi toch. Alasambore, train boari, alasambode. Isabi toch. Eldorado torbeo tekuno. Maar dat je verstaan archi maluku mana nasa saba yokoromo. Tak nat disina social lei nanga bedrigi. Ja toch. Want dan ibe abwang corruptie faciliterend beleid en atrasani accommodatiepolitiek die bij voert. Dus allemaal knapinerij, allemaal buiten provincia kennis in haar kennis jetjes. En dat Robi, sinds die aparte bedrijf en eigenlijk is napinarij, dat ramagwe dat je volgt in ons next factor dat ik zei taki. Ja. Dat je go. En if je sabi tego dat ik kennis het in die tas bagadoro, dat ook toe. Dat zet je alleen leeg. Dat je wacht die demande op adoro. De deurswendelaars. Maar de collega zei doe. Zo dat te luku is een want de economie voor de man charengo facilek van goslar facil. Dat is zo. Trouwens de bepot faragadape. Dat is. Schrift NDP, paarse bedrog. Ja. Je verstaan. En dat te luku moro fara, archi man luku man, isabi toch.
na so fabel dan osobo bouw fabriek, alles zo sani. Die sabi not if desan dat no worden wat. Mi kan pabio ta kan worden next. Je verstaan. Ja. Da je luku da wan trawa e opot napu amai wichi tap wan son de mante gewoon. Ja. Die sabi in plaats ama gwa cherchi da mai ga televisie. Go leg uit tak 200 miljard de na gro. Je verstaat de story. Ja, mi gravador dat. Visa acha met ja. Isabi to. Maar dat be da voorbode. Ja, en de bagadati. Bagadati. De man ser ngaji alcoa. Dat ook toe. Isabi dus de man bigi pot dat je taki. We see las alcoa offend dat. Offend dat. 200 miljard, no? Gewoon. Dus in een man kan gewoon een bakajari. Een skopo. Ja. Dat dici. Yo fanga. Isabi to. Ja. Dat die lukala de sandisi. Dat no sare. Meneer. Dat de man kan want tra comedy. Zijn wat raman kom. Colleg uit. Ja, want raman de man zijn colleg uit. Colleg uit. Sorry of niet. Maar voor zo takator dat. Na oli tormenta ke. Ja. Do luku van mij zorg voor of en oli. Ora sportu. Dit is het offshore gebied. Alles wat roze is, dat is waar onze partners naar olie zoeken. Alles wat hier een zwart dopje heeft, dat is waar Guyana olie gevonden heeft. Als je kijkt naar waar wij nu olie gevonden hebben, maar niet in een reservoir, dan kan je zien dat we olie gevonden hebben al op 3 plaatsen. In Aikanti, in Popokai en in Araku hebben we heel veel gas gevonden. Maar het was nog niet in een reservoir. Dus het was niet economisch winbaar. Als je dan kijkt naar waar Apache gaat boren, volgende maand gaan ze daar sputten en dan weten we over 3 maanden of ze daar olie gevonden hebben. Dan zie je hoe dicht dat is bij waar Guyana olie gevonden heeft in de laatste 2 putten. En de laatste die is wel heel erg dichtbij. We verwachten dus ook, en met ons de wereld, dat Apache succes gaat hebben bij het zoeken naar olie. En als we eenmaal die sleutel hebben en we weten waar we die olie moeten zoeken in ons gebied, verwacht ik dat we, net als Guyana, de ene fonds na de andere fonds zullen krijgen. Het zijn dus voor staatsolie, maar ook voor Suriname, very exciting times ahead of us. In onze strategie voor succes 2016 en 2020 hebben we uitgezet dat wij onze reserves, oliereserves, willen vergroten. Daartoe hebben we dus studies gedaan en we hebben gezien dat in het neerzuurgebied er traps, zeggen wij dat zijn vallen waarin olie zou kunnen voorkomen, prospects. En wij willen middels het boren van deze exploratieputten testen of wij gelijk hebben. Nearshore, daar zijn we dit jaar gestart met het boren. De verwachte volumes van deze mogelijke olievelden ligt tussen 70 en 800 miljoen barrels. We hebben 2 gaten geboord, Marai en Electric Ray. We hebben oliekolom's gevonden, kleine, 2-3 meter. Bij die tweede put hebben we een toename aan gas gezien. En het jammerlijke was dat het toch niet een hoeveelheid was van de olieaccumulatie die we zochten. En waar we nu boren, daar hopen we 800 miljoen barrels aan te treffen, 800 plus. But we have to wait and see. En zoals Rika al aangaf, hebben we 2 putten geboord. De eerste was Marai, die hebben we afgerond begin mei. De tweede eind juli. En nu zitten we op al een 750 meter diepte bij Kankan 3. Kankan 3, daar gaat ons hart sneller van kloppen. Die locatie Kankan 3, dat zit op ruim 2 kilometer diepte, dus we zijn nog een paar weken bezig. Maar dat reservoir heeft een potentie van 800 miljoen barrels. En zoals, als dat dus gevuld is, is dat een gamechanger voor Suriname. Dus iedereen kijkt daar met spanning naartoe. Wij hebben de eer om daar uitvoering aan te mogen geven. We kunnen u al meegeven dat wij omstreeks de eerste week van september op diepte zullen zijn als alles goed gaat. En dan weten wij dus of daar olie zit. Dus over een 3 weken weten wij of wij dus die grote hoeveelheid olie hebben aangetroffen of niet. Ja, maar daar gaan we. Dat is van mij en leg uit. Zo of in. Leg uit, maar leg uit. Na 800 miljoen barrel jaren.
Ubofeni. An op tjuso. Ino olieveld as aan bij don waktu nu dape. Abe waktu. Abe waktu nu. Maar wakti. Mwa aksi washa. Ino bo breiti. Mi zeker bo breiti. Mi bo breiti wan mina senama. Ja. Mi bo breiti. En dan vast van chare kong tak asan dape a gebied na kankantri, a word kankantri. Ja, valk dat want ik het napo. Dape, ik kan go tekeng. Ik kan go alekwa. Antje contantje. Alekwa vis aje betak a dape. A dape onder a grond. Ik kan go tekeng. As ada aterasani a oli dape onder a watera. Ik kan go tekeng. Ik kan go tekeng. Ja, inaf do next ik wan mango dape de boroji. Ja. Asan dape. Dus zekerslag. Zekerslag. Ja. Maar sabo meni na $80 miljoen go na tordi. Ja man, bon voorsensi go na tori. Bon voorsensi. Maar nu bleek dat next no dape. Noti no feni. Afen wel ja, een paar liters. Een 2 liter. Ja, masar chan be sorwale is sotaki. Ja, een paar liters de maar. En masar chan be waarschuw dat ino meka volk op valse hoop. Dat na een bedrog tori toch? Een parse bedrog. Voor we 3 jaar volk. Ja, want hier dus de man beïnvloedt dat stemgedrag van volk. Dat is toch, maar hier een man die beleg uit. Amma sabatori ja. Amma sabi. Maar in opdracht van telefoon, de mij bellen man dat hier leg was aan uit no. In takwansani. Want nu een paar moeilijk in een kondre no. Maar heel goed man. Nee. Isabi a volk no loba pars moro dus leg uit dat hier no. A pars of een olie. Orga en de alla miljonair. Ja. Alla miljonair. Dat na denki. Ja. Maar des man is Siribiara. No man. Want na ome scenario. Die zou af de scenario baka. Dus dat we gwe moro fara archimang montori. Dat ben nou een scenario baka. Dat ben nou een scenario. Met tegi, maar ja. In begrijp want jere jami wan sabu wan san komis don boom. Ja. Nana sasa bayo kijk luku luister. Jere. Ja. Taki. Sinterklaas ik moet naar Spanje toch? Ja. Maar pa disik moto. Dis moto, samen begrepen moto Amerika komen nooit. Die bepje nooit meer als aan Sinterklaas uit Amerika. Nee, nooit. Nooit meer. Dus de man is de man ege geschiedenis. Ja. Want hij begrijpt dat de man abwan jong voorhoede. Ja. En maar de voorhoede dat altijd is door offside. Buitenspel. Buitenspel. Oké. Dus wie is aan balka de voet? Buitenspel direct. A pleine tel. Nee. Want de leven verschrikkelijk. Gevaarlijk. Want jere ja. Ze zo te idee na selecte groep dat vet is in money. Oh, dus dan, maar afvallig moest je de smaak voorzien. De man die naar spits. De voorman, de machine. Oh, de malati. Ja, de voorman dat die naar spits. En de malati, oké. Toen man play stopperspel. Ja, no? Door de bank aan Hoefie van der Link. Oké. Want Hoefie van der Link of Fayak Batok. Dus aan de kat op voorgrond voor hem. Stramango. Oh, ja. Agak lekker maar blessen. Huh? Lekker maar blessen. Maar blessen, inderdaad. Ja. Dus dat je begrijpt, alle descendants, maar de man bereikt dat de hora volk als spot. Terwijl na volk money, maar we kunnen door van volk, want we bijisma. Dat is de man hier, ja. Bijisma bij accident. Bij accident, dat maakt de kopietje. Ja. Nou, archa bijisma. Mi vind dat wansan ne klop. Monik mopo fu Amerika. Gwa centrale bank. Sande a government ne tegi unu ome monikong nangasana a doel dat a monikong. Voor welk doel is dat geld gekomen? A monikongi a volk toch? Voor welk doel? Meka ma omschrijf alasangi unu, want tori et tingi. Mi etak a tori et tingi. Die man moet eerlijk zijn om te zeggen om hoeveel geld het gaat, om hoeveel dollars het gaat en wat het doel is. Dat mi abiftaki. Meka kontegi unu. Dan is hij een man. De Americano lau sen money consuma nasarana ang meneer Gambo. Ano kang noiti. Want doel moest de mek de man sena money. Ja toch? Mek government kolleg a volk uit fusande a money kong. Wat eisen dat? Ja, maar Gambo do arkabigisma. Abisma srefi.
noemen grabator. Dus eigenlijk na AXA governor takeren no collega volk uit no. Dus trietje moest collega uit om na eerste tranche de. Ja. Maar sampre spari want abijisma no fada tape bagede. Nee. Abijisma sap tak spaargeld. Ja. Be guabani. Ja. En dan isap hoeveel van de leen be kan een regel. Taki governor taki. Alla de money de bani. Ja. Moest go naar centrale bank. Op de man die exporteer Alicia. Ja, alla de man moest pota centrale bank. Centrale bank. Ja. Dus na you money, de man take chakong. Ja. Dus sobu so arki maluku mana nasa saba yokoromo. De man se bagayanga eji fat. Dus iemand legt me uit. Dus na sensi sa kong voor de Amerikaan. Ja. Na sensi sa centrale bank abadorosi. Ja. Paiding invoer tegen mij importeer. Ja. Dus dat is dat kon baka. Dus er is geen verdienste. Nee. Voor akondere a regering. No. Taki exporteri, doet disi, doet dati. Nee. Op een project make money. Nee. Na mi money, manga you money. Ja. Do chibri, do poti, sabedrijf poti. Ja. Die sabi toch na dat amai tekif kombe sterei koers. Jo man besreis aan het. Koers. Om en na de no. A koers, jongen, a koers na 55 gwa 60. Maar je begrijpt, a toesot koers dingen a kondre. Wak titakanga me. Centrale bank koers. Ja. Dan a cambio koers. Cambio koers. Dus zoals je vraag is even aflik, senamang. Ja. Suma na basi, cambio of centrale bank. Ja. Maar dat toekoers de. Want de hier ja. De mijn berika tak de stamoni kong. Dan alamos keretje vrede, e long e bari pipura. Isabi toch. Akkoord is dat direct. Isab aleka boy di bega Holland. Ai. Daar kan no man tak Hollands. Ai. Isabi asan dati. Meneer. Dus dat je begrijpt taki. Wenkri mane taka torda chara. Nee. De mangai ga wenkri. Nee. De mane taka torda ti. Nee. De mij hanteer a koers sande tapa starati. En je bent niet in staat om het te bestrijden in een zaken. Nee. En dat na vragen aanbod. Ja. Zo moet zo. Maar bedoelt dat if je productie, je exporteert, je verdient dollar, je sabi toch. Dan ik kan compete. Ja, maar cassava fabriek neuro ook ba. Ja? En neuro ook ba. Miere de mij met cassava meel. Meel. Ja. Dat ben je senengo. Ja? Dat ben je senengo. Saramaka. Saramaka. Ah, ja. Maar jongen. Dat is een export ook. De man dat de exporteren. Ja no? Ba Saramaka. Ja. Meneer. Dus dat je verstand archi maluku ma wanta sani vet na wan biji lei. Ja. Na wan lei. Amerikaan of sensigo G. Gewoon. Sinterklaas. De man Sinterklaas. En nog bij de man poten mooi de man dat ze behoren tot een selecte groep in de wereld. Ja? Dat is een probleem. Right. Ja, probleem aan het blakadala. Aan het disi, aan het dati. Isabi toch. Toen pandere de man vindt kokafi. Meneer. Isabi en dan op tjuso. Maar dan moet ik selecte groep. Selecte groep. Ja. Dus dat want ik dat in feite dat meer kan kolau. Meneer. If you look at so Amerikaan loopt ze naar jong. Zo Amerikaan loopt ze naar. Nee, Sinterklaas, ik moet naar Amerika toch. En ik moet naar Spanje morgen. Oké. Moderne tijd. Moderne tijd. Ja, oké. Isabi toch. Us dan gaan we lopen dala. En dan zei je doe. Dat je creëert situatie nou voor zetten volk tegen jezelf op. Ja. Isabi dat aan waf de samfa parso bedrijf. Ja, dat is aan Mongo toch. Ja, ja, tori sam Mongo. Zo. Maar wanneer sabi, dat je VAP ba een persconferentie. Ja. Over verbroedering. Ja. Vertel me tjus. Maar dat verbroedering tori, dat sami sabi, dan meestal dat toeman het wat dat. Toesma ja. Toesma het weer. Je wanneer maar verbroedering. Nee toch. En dat me begrijp dat last man bedwing samen. Nanga pempeng. Nanga pempeng. En de toeman bij de chara voor en dat samen ook. Asambe worko ya. Ja. Dus sobu so in feite samaser chane bedoel taki sami samoye du kromo e verstaan. Isabi sabayo e du nana e begrijp. Je verstaan en dat je tja even wegkomt. Alles aan zij kan doen met man doen. Dus je leert me, me leert you. Dat we tja even wegkomt in de economie Libi. Dus los van die plaatje, maar alla de Libi. Lek beerti. Ja, natuurlijk. Isabi verdraagzaamheid. Angau serefi. Isabi toch. Acceptatie. Sobu so if you gonna yutaja, migami posu na wantang. Sasa ne oroko. Dat metaki toch. Sasa moest de. Ja. Ja. Dus na dape masar chane go. A verbroedering. Ja. Maar wansane psa jongu. Para. Ze psa para.
Oost para Noord installeer kern. Ja, mi begrijp als aan bedruk. Abe druk gevallen en abe boom, eventjes aan die psat dape. De inheemse sma be de buskondere sma, Japanese sma, Hindustani sma. Kijk, denk jij Lukusani? Dat de aanstaande regering die na 25 mei 2020 zal aantreden, alleen het vrouwen zullen bestaan. Dat wij die regeerverantwoordelijkheid gaan krijgen en para laat zien. Een hele kern. Zo, vrouw, gefeliciteerd. Voorzitter, mag ik u weer vragen om aan de woord te komen? U heeft het net gehoord, een nieuwe kern, Suranto weg in omgeving. Een toepasselijke naam, Suranto weg, maar deze kern blijft. Gefeliciteerd! Akari voor wat omgeving, ook gefeliciteerd voor zijn bestuur en voor zijn aandruk. En ik had eerlijk gezegd vandaag niet gedacht dat het zo snel zou zijn. Dat die jongeren klaar zouden zijn om die verantwoordelijkheid op hun schouders te nemen. Om dat werk voor die oranje beweging te brengen. Het enige wat ik kan zeggen, Jamaica kern, Joshua Kingston. Joshua Kingston. Wij de eerste kern zijn, de eerste zetel is al binnen met de Shiwatuman met twijfelen. Maar naarmate morgen kern hij go, dan nooit meer zien wij bigo naar tweede kern komen. Kern is was Paul. Gefeliciteerd. Kerncentrum van Para-Oost. U ziet het mensen, elke kern die gepresenteerd wordt, kunt u direct herkennen. Dus uit de buurt, uit het resort, uit de omgeving waaruit ze komen. En dit was die opdracht. De kernen moeten een afspiegeling zijn van het gebied. En wat dat betreft is het distresscoördinatieteam, distresscampagneteam van Para met al de structuren erin geslaagd. Laten we hun ook een applaus geven. Kern, Baka, Hari, en Woseka, Om Harde Zetel, Om Harde Zetel Baka, Giawaras Groepers, gefeliciteerd. Kerntabellen, welkom en jullie ook gefeliciteerd dat we met een handdruk. Oké, iedereen bij elkaar, een beetje inschuiven. Dit geeft aan dat verandering komt in de wachtgeving. Adoro 2020 we kleuren. 2020 we kleuren. Ik ben zo trots op jullie allemaal. We hebben 5 gebieden in Para, namelijk Para Noord, Para Oost, Para Zuid, Carolina en Migiboyka. En ik kan u zeggen, op dit moment is 80% van Para reeds gekocht door Orange Movement. We nodigen u allemaal uit. Dat je af en toe zijn zijn ook. Met uw stem, dat VHP. Zodat we goed aan Ik is al maanden zonder elektriciteit, zonder water,
gaan samen met u richting overwinning in mei 2020. Ik sluit af door te zeggen, Orange Movement Zindabad. Minat actie ons maar veroorzaakt een probleem, maar ik ga erbij zeggen, er is maar één optie. Alle problemen zijn om op te lossen en VHP staat ook voor verlossen van het probleem. Want dit is allemaal verantwoordelijkheid voor pakken armoede aan. Dit is allemaal verantwoordelijkheid voor Chabresigiju. Dit is allemaal verantwoordelijkheid voor Chawatrakiyu. Maar één stand staat er wat takiyu. We gebruiken aan je money en we genieten aan je lobby. Dat na grote uitdaging zou op met VHP. En dan oranje trein hij move. Hij move van district naar district. En die daar stop naar para. En die daar naar tussenhalte daar zo. En we gaan rechtstreeks naar Eindhoven. Naar Eindhoven naar 25 mei 2020. Waarom gaan stappen? Wij halen nummer 28. Halen nummer 28. Halen nummer 28. So, ana suma met tak janulo. Je tak na bara Robbie Baisi voor VHP para ons. So, ma sana aworo di duan misi weer wat terangap VHP terug. Ana sami sana bribi di abin VHP. Oké, Mina Fabirti en de RCT voorzitter, resort team voorzitter, een campagne team voor VHP in Oost. En abribi sami abin VHP, miluku aparte programma miluku afas VHP Euroko en mi sita VHP na eneste parte sa kapuru no na ina situatie periode. If miluku na ina BPP wides revi, daar is dat werkgelegenheid een probleem, sportaccommodatie een probleem, drop-out een probleem. Dus dat eigenlijk ook een kom-op iedereen sanati. Dus daarom ik zit dat VHP ik ga naar indirect nati, miluku ala de partij, mi zit naar VHP nou a beste van sa kapuru na ina situatie, sa ka dude sandisi. Mi be volka voorzitter om een jaar in ba, na mi consider na dati. So mami abu een prespar actie, want no de mai waka ala se so kanam de yepisma, de prati pakket, de dupisi, de komeki sportveld, de komeki strati. Die denk asan dat sambeki las privé in VHP. Nee, asan dat no bek bilas privé na in VHP, omdat sanasani. Desma ego gi duurzaam, omdat a pakket na fuan de nomo. Maar faftra jari, faftra wiki. Desma een duurzaam oplossing. En daarom ben ik desma egogi VHP. Zo, maar Archie Jaso. Om een jaar ik maar de mans de aan de macht. Zeg maar plus minus 9 jaar. Dan nou die verkiezingen kon dat de man kon naar alla de sandisi. Zo denk ik als aan dat het jaar. Nou, ik denk ik dat ik chako de tak. Misschien dat afasfa de ma eko na systeem dati na enkele fuhades maar baka maar sami want tegen maar taki gogi duurzaam no gogi want die sani tak eti de mi van een pakket of ti de mi van een san dus daar mi breiti maar mek we gogi want san sa otan jabito tak bijvoorbeeld een simpel voorbeeld if a koers saka mi kan bouw mi oso mi kan buy mi grond jabito mi kan buy mi vervoer mi na twijfel tak as amoni os komel tak ai minoman dusan itamara mim skrik itamara me los af 1000 SRD da tratamara mim los af 1200 SRD make we go no am want hier is maar dan make we go duurzaam oplossing. Dus je gaat je een stabiele ontwikkeling. Jawel, een stabiele ontwikkeling en daarom ik kies ik voor jou. Met dat graag. Dank u wel. Ja, met dat missie voor fighting. O peso pusot birki. Cabenda Doro. Maar misschien weer wat oranje trui. Dan zijn de meki iteka besluit voor weer een oranje trui voor gona in een Orange Movement. Zij de meki iteka besluit is voor gona in zee. Eigenlijk ben ik kies dat nog een partij. Ik ben nog een partij. Serieus nog een partij. Ik kies dat ik eigenlijk misschien voor het streven in zee. Misschien ontwikkeling ook in zee. En ja, de familie dat ik maak, een probleem in mijn dorp, ik hoop dat wat oplossing zal worden. Zo, maar zo
Prespari dus amoro pigi probleem sa ju dorp abi. Amoro pigi probleem sa mi dorp kabena dorp abi na watra probleem. Watara. Maar de man pot pijp na de sanda beto. Dis tak tulis sa de pot pijp. Esse é de poti, a fronteira passa no café de peixe lá. Vou de poti para cá. Dali para mim também, e nós me tá que me desfile esse outra me crang da meio moda. Me permite me ne kisi outra. E não atiro te pangau ale outra, me não ab outra. Dus in feite dat de mij kon dat de mij eisfita krim stem die denk maar de mij oria spotu. Ja. De oria spotu. No de poti para cá. Tenang ano uno yere next. Je pe poti baka na stade poti drape maar tenang ano uno shino wate. Dus dat want dat dialog do kon nga wa modo project fu ko chisu fu stem di dem baka. Fai penator dat di. Ja. Na no de wakti pos ap perti se kona do kon hor kan do kon leg wa pep en baka. Bileg in games met dat je altijd op minum voor a puro no wanda o mengi may leg pep anda dalga herdor ko kiso so pep ondro se no pagro. Nooit mo matraidoro na. Dus die abribi in a orange movement. Ja. Bitaki garanta. Maar sot bos kopu yu abji detra in himse sananga baradafi. Na lek famita kengba. Na lek famita kengba. Puro voor de in himse broeder na ngas sa fumi e denki van. Pika pena wa Pakistan. Na lek famita kengide. Dan ano wa en el look ras an el kleur. Kiso biwang moro petre sani fusa o twekale fa wilek in himska abi in dor fora. Ona le famita ke wetaki in kuna in hims en da uneluge in hims re. No was male ko luku inesta masa te kastap ko luku wi in kabenda dorp. Disi orania ko luku wi dormi te kas initiative en astapa ko ina Bitaki garantani. So, we dat doen jugu in para dat want tak pea orange movement. Ja. E wakken para. Ja, meneer. Maar wat trasa ne gebeurt. Zeep dat erbij. Dus als sheriff neti dat orange movement de bezig. Ja. Dat de man a parse bedrog. Zijn kara a kropina driehoek. Ja, no. Kopota wang dat de man hemel de bestuur de man. Maar ik denk om sasa nego. Want de sheriff man die bij want trouwa bestuur voor 4 kinderen. Ja. De sheriff man dat is dat tafrafa parse bedrog. Ja, no. Voedusang. Ja. Voedusang. Na 400 hectare grond ook. Dus de mango slijm de man. Ja, dus in feite nasan dat hij dus naar voorbode voor zorgen dat de trouwe gewekt in schaal, want dan lukt dat de trouwe bestuur, want mazara ze ieder kaka voetu. Ik verstand dat ik voet na chal, vrouw kan ik grond desma, dat je go hola grond uit. Nee, is dat nog kan. Dus dat de man kan gewoon traset, want de man die bij wani a 400 hectare, de man goes door naar Tafarfa Parse bedrog. Die zijn nieuwe deurswendelaars en para. Arti maluku mananga torif paradis do kodorak bafa programa. Ja. Ya metaku grantani datu be wan arti ma wansan mi wan tak fos mi gwe. Tak de mam saptaki mek de no konanga no was plate swam want famir man drong. Anga foru wirei na ki mef de jogo tum si da won na kondraji daji den. Dati. So, we da dorak bafa programa utaki grantani dati be wan arti. Wees een heer in het verkeer, wees verdraagzaam. Dat na verbroedering. Dat is zo. Isabi agressiviteit noemde te weer redeneer. Isabi toch, met ulibasan zo, verdraagzaam, ulibelijk one people in a contact. Ja? En zij moest doen, inom lemboliseren. Dat helemaal niet. Ja? Inom adineer, inom waiduser en inom charmiler. Want no na charmilatie de mai chagwa para. Die sabi toch, kuchabruya kon hoigri. Die sabi toch, en dat no kan God forbid. Nee. En dat sawe tak morofara. Tak yere jak, yung tusiani na grong. Dat vooral. Puran wasani de para bradanga safmi. Ja, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Mek moeite, mek je zelf economisch weerbaar. Dat je shitaki ika overleven, want we libi in een tijd voor crisis. Donc sabi en meaning na mazar dignity orange movement gambo. Ja, mazar gambo fos mi tapu ma takanga desa na wang. Me takanga no me aksunu no trowe doti tap senang grong. Want you etan jaso.
Je moet zorgen dat je kondre tankring. En dat we actie vanuit het programma die zie, Sena Sepsa. We zien wel, straat die bepaalde strategie, maar deze de mij een kring en maaien deze, wat low plastic sani, maar na ons heeft trouwens. Dus een laptop op schrijven, deze wat mij trouwens, takanga man, dat je no doet ik kondre, want je nas er na man. En dat we actie vanuit het programma die zie. En minena, Mazarut, Red Suriname. Utaki Grantani, Tedri de Orokobrek te Wayuru, do Denasani. Get up, stand up for your right.